Prendre la parole sur la Shoah est toujours difficile, pour ne pas dire Spreken over de Shoah is nog steeds moeilijk, zo niet onmogelijk. Primo Levi en 1947. Primo Levi schreef dat al in 1947. We hebben onvoldoende woorden om te spreken over de vernedering en de vernietiging van de mens. Er werden misdaden begaan tegen de mensheid. Het was een genocide, een Shoah. Er waren vernietigingskampen. Er is sprake van het negationisme. Tout a été dit sur Auschwitz et la Shoah. Er is al veel gezegd over Auschwitz en de Shoah. Crise de l'humain, remise en question fondamentale de l'humanité de l'homme. Het blijft een belangrijke kwestie in de geschiedenis van de mens. Nouvelle génération ce terrible héritage commun. We delen een verschrikkelijke geschiedenis, maar hebben daarop de basis gelegd voor onze democratie. Dit colloquium is een cruciaal initiatief, niet enkel ter nagedachtenis van de 6 miljoen mannen, vrouwen die overal in Europa zijn uitgemoord omdat ze zigeuners waren, Joden waren en regelmatig werden getuigen geëlimineerd. Dit colloquium is cruciaal om het verleden in herinnering te brengen. Want Auschwitz was de grootste misdaad die ooit werd begaan. En we mogen niet de sporen daarvan uitwissen. Overlevenden worden al lang beschouwd als de belangrijkste getuigen van deze wreedheden. Velen konden niet getuigen omdat men ze niet wilde horen, niet omdat ze niet wilden getuigen. Maar blijkbaar wilde niemand die last meedragen. Maar, zoals Shlomo Venezia heel terecht zei, de zondercommando's van Birkenau hebben enorm lijden teweeggebracht. Het is onvoorstelbaar dat de getuigen niet hun verhaal zouden kunnen doen. Wij hebben het nu beter. Maar zij leefden elke dag in de hel. Ze hebben gestreden en ervoor gezorgd dat het verleden nooit vergeten wordt. Velen hebben hun acties met hun leven bekocht. Er zijn manuscripten opgesteld tijdens die helse periode om het verhaal te laten voortleven bij de volgende generaties. Het is een tragische waarheid waarvan zij de enige getuigen waren. De meeste overlevenden van de zondercommando's zijn intussen overleden, maar we hebben nog wel steeds hun getuigenissen. En die zijn nodig om de gedachtenis levend te houden. Wij brengen eer aan de slachtoffers tijdens dit colloquium van 3 dagen en we denken na over het verleden en de toekomst. Over de toekomst van onze Europese maatschappij, over de opkomst van nieuwe vormen van racisme. En we moeten nadenken niet enkel over de waardigheid van de mens, maar over de hele toekomst van het Europese continent.
pivot de la construction d'une Europe Na de pacifique, Tweede doit être Wereldoorlog poursuivi et consolidé. werd gewerkt aan Car, transparantie en dat moeten we ce versterken, travail est loin d'être achevé. want Une het défaillance werk est toujours is possible. zeker nog niet af. On le constate tous les jours, quelle que We soit stellen la dagelijks cible, la haine de l'autre vast commence dans le langage dat ordinaire. haat ten opzichte van de ander begint met een anonieme opmerking op een forum, op het internet. En daar moeten wij waakzaam voor zijn, want haat kan vele vormen aannemen. Joël Milquet heeft een aantal initiatieven genomen om de strijd tegen het antisemitisme aan te binden. Qui est désormais pilotée par 2 représentants des ministres de l'Intérieur et de la Justice. Ministers van Binnenlandse Zaken en Justitie werken daar trouwens aan mee. We moeten hier rekening mee houden. We moeten blijven strijden tegen racisme. En er is een cel opgericht die tot doel heeft informatie daarover uit te wisselen. Et la nécessité de la condamnation officielle, juridique et judiciaire. Il s'agit là d'un combat démocratique fondamental pour les een democratische strijd te voeren voor België. Encore lui, 65 ans Ik plus wil nog een keer Primo Levi aanhalen. Si c'est un homme, demeure source inépuisable de réflexion. De mens blijft een eeuwige bron van consciente ou inconsciente. herdenking, van hernieuwing. Le plus souvent, cette conviction sommeille dans les esprits, comme une infection latente. En haat tegenover de ander is als een sluimerende infectie. Elle ne fonde pas un système, mais lorsque cela se produit, geen systeem, le dogme maar informulé et promu au rang de prémisse majeure d'un syllogisme, alors, au bout de la chaîne logique, il y a le laguerre. Dit kan wel leiden tot oorlog als het ver doorgedreven wordt, want dit zijn de extreme gevolgen van wat soms klein kan beginnen. En die gevolgen blijven altijd als een dreiging over ons hangen. Hartelijk dank voor uw aandacht. En ik hoop dat u een vruchtbaar debat zal hebben. Dank u.